see. Visions of the things to be, the pains that are withheld from me. I realize and I can see that suicide is painless, brings on many changes, and I can take or leave it if I please. The game of life is hard to play, gonna lose it anyway. The losing card I'll someday lay. So this is all I have to say, that suicide is painless, brings on many changes, and I can take or leave it if I please. A brave man once requested me to answer questions that are key. Is it to be or not to be? And I replied, oh, why ask me? Oh, suicide is painless, brings on many changes, and I can take or leave it if I please. And you can do the same thing if you please. Mijn naam is Rob Takema. Mensen kennen me misschien als Taak, omdat ik een mooi programma hier in Harlingen heb. Dat heet Taak ontvangt. In Friesland moet je natuurlijk zeggen Taak. Taak ontvangt. Dus iedereen mag kiezen, Rob Takema of Rob Takema. Wat ga je doen? Ik ga elke maand een heel mooi concert geven hier in dit prachtige theater Milhoek in Harlingen. En dat doe ik met z'n drieën, met Johannes Blanksma en Wietse van der Meer. En elke maand ontvangen wij een speciale gast. Of we hebben een speciaal thema. En we hebben er nu tot nog toe hebben er een paar gedaan die heel succesvol waren. Dus. Nou, we begonnen met Ruud Breuls. Een wereldberoemde trompetist. Zeker in Europa is dat een van de beste. Daarna hadden wij Elske de Wal. Dat was ook hartstikke leuk en meteen uitverkocht natuurlijk. We hebben Leland Sklar hebben een tribute voor gedaan. En dat is ook weer een van de grootste bassisten van de wereld die op meer dan 2000 platen heeft gespeeld. En, dus het was nog lastig om daar de krenten uit te pakken, weet je wel. Maar ja, dat ging ook hartstikke goed. En toen zouden we Koosje hebben, zangeres, en die had bronchitis. Dus die is helaas niet doorgaan, maar dat doen we eind februari, halen we dat in. Hoe ziet zo'n middag of avond eruit? Ik bedoel, spelen jullie covers? Zitten jullie te jammen? Wat doen jullie precies? Nou, het is dus elke laatste zondagmiddag van de maand. En we beginnen om 3:00. En we bereiden natuurlijk wel dingen voor. Maar het is wel zo dat, omdat de artiesten vaak niet in de buurt wonen, dat we op het laatste moment pas even bij elkaar komen en het dan laten ontstaan. En dat is een spannende manier van werken. En dat straalt ook uit op de muziek, zeg maar. Hè? Dat het lekker fris is, weet je. Het is niet stuk gerepeteerd. Dus ja, dat werkt heel goed. En dat in Haas. Ik bedoel, zo'n volle podium wie er net mee hier, hè? Nee. Vertel eens wat hoe Milhoek. Want het was een hartstikke mooi initiatief dat er weer een podium is, hè? Ja, Trebel is natuurlijk ter ziele. En gelukkig is er een echtpaar opgestaan die hier al een hele tijd woont. En die hebben dit kerkje opgekocht en helemaal verbouwd tot dit prachtige theater. Ze hebben de foyer is er zelfs aangebouwd, helemaal in de stijl van het kerkje. En ja, ze hebben het zodanig verbouwd dat het ja, ook akoestisch echt super klinkt hier. En er worden hier dus films vertoond. Dus ik weet niet of je omhoog kan kijken. Dit, zo groot is het filmdoek. Dus ze draaien hier een paar keer in de week ook films. En ze hebben een prachtig podium hier. En ik heb dus de gelegenheid gekregen om hier elke maand mooie concerten te doen. Het heet Cinematic Classics. Dus we gaan, er is hier eind van de maand een filmfestival. In het kader daarvan doen wij dus filmmuziek
in de breedste zin des woords. Dus dat kan van alles zijn. We zijn helaas niet met een groot orkest, dus de echte grote orkestrale dingen vallen natuurlijk af. Maar er blijft genoeg over, dus we gaan mooie filmmuziek maken. En dat doen we nu met z'n 5. Dus we hebben Johannes en Wietse sowieso. En dan hebben we Igor Herstel, dat is een geweldige pianist uit Zwolle. En we hebben Aafke Zuidersma, bekende Friese zangeres van Boulevard onder andere. Dus gaan we met z'n 5 gaan we er iets moois van maken. Ja, Suicide is Painless, dat is een nummer uit de film MASH. Er is later ook een tv-serie van, dat kennen de mensen misschien al wel. En die film is geregisseerd door Robert Altman. En die had een scène in die film waarin iemand, die liep een blauwtje en die dacht van, weet je wat, ik maak er een eind aan. En zijn kornuiten, die dachten van, het is zo'n belachelijk idee. We gaan jou gewoon afscheid van je nemen als of je op vakantie gaat. Of niemand heeft zelfs een raar liedje geschreven daarvoor. En daar moest dus een hele domme tekst op. En de regisseur die probeerde zelf die tekst te schrijven, maar die vond zichzelf toch te slim. Die heeft zijn 14-jarige zoon ingeschakeld. Die had in 5 minuten die tekst af. En die heeft er dus miljoenen mee verdiend. En terwijl die Robert Altman zelf, die heeft misschien $70.000 verdiend aan die film. Maar zijn 14-jarige zoon die is meteen miljonair geworden. Dus het is een heel mooi verhaal eromheen. Ja. Je gaat nog een nummer spelen en dan telkens weer. Ja. Maar niet het origineel. Nee, kijk, telkens weer, want we besteden ook een beetje aandacht aan de Nederlandse film natuurlijk. En telkens weer is geschreven door Ruud Bos. En Ruud Bos, ja, het is allemaal in het Nederlands. En mensen zeggen wel eens, als dat nummer in het Engels zou zijn geweest, dan zou, ik zal maar zeggen, Barbara Streisand dat zeker hebben opgenomen of zo. Dus ik dacht, weet je wat, ik ga zelf die tekst een beetje hertalen. Dus de sfeer van het nummer is hetzelfde. Het is geen letterlijke vertaling, maar wel de sfeer van het nummer. En het heet Once Again. Het is zondagmiddag 26 januari. We beginnen om 3 uur en het duurt meestal tot 5:30. En het is dus in Theater Milhoek. Dat zit op de Middelermelaan nummer 24 in Harlingen. En prachtige locatie. En er zijn nog kaarten en iedereen moet gewoon komen. Once again, I tell myself tonight I'll reach that promised land where my dreams unite. And once again, the skies will lose their glow and leave me standing cold in the falling snow. But once again, I think no one will come who give my life its spark. My heart is home with whom I'll find the love I'm longing for forever and always. Once again. Once again, the past will reappear. Echoes keep haunting me, ever crystal clear. Once again, the wounds refuse to fade. The pain of what once was, it still finds its way. Once again, I think the one will come who gave my life its spark. My heart, its home with whom I'll find the love I'm longing for forever and always, forever and always, forever and always, once again.